De innovaties is in zo'n 154 bij Dokkum vermaarden. Nou is dat net iets om grutsk op te wijzen, maar in Dokkum worden er nog altijd mooi verbonden. En begin juni dan zal er ook een musical opgevoerd worden in de Bonifatiuskapel. Winterwaarst komt heel tijd dichterbij. Zij speelt mijn dochter, Alron. Ik ben haar heid de druïde, de Friese heidense druïde. En het festje gaat over het feit dat op een gegeven moment dan met die heid moet kiezen voor zijn missie, zijn geloof, eigenlijk de positie die hij inneemt, of voor zijn dochter. Nou, en het nummer, uiteindelijk komt ze er wel achter in het nummer van waar hij uiteindelijk voor kiest natuurlijk. Vond je het lastig om in het Fries te zingen? Ja, het was wel een leuke uitdaging eigenlijk om dat eens te doen, want ik ben van oorsprong Brabantse. Dus ja, dat was erg leuk om te doen. Ja. Vond je het lastig? Nou, eigenlijk viel het wel mee. Ik had goede hulp van Siep en van de kast. Dus ja. Waar je dat, Bonifatius? Ja. En dan gaat de beurt. Dat is, ik weet niet zo goed hoe ik dat uitleg. Dat is een meesk. En wat voor meesk? Die wie in Engeland, die kwam uit Dokkum en toen werd die vermoord. Toen werd er in Dokkum vermoord, mijn Bijbel boven zijn holen en nou, we hadden dus een standbeeld van hem daar. Het is gewoon iets wat ze mij krijgen, omdat dat bij de toeristen leeft en zo. Maar ik denk dat ze wat groter binnen, dat ze er dan meer van begrijpen en ik weet wat er gebeurd is. Waarom hebben de verkeersleiders nou hier voor deze squaal en dit noemen voor het eerst jaren te litten? Nou, dit is toch een fantastisch mooi begin. Bij de jeugd beginnen. En ik vind het een hele aparte happening. Een picknick in Dokkum voor alle band. Heel Dokkum zit op zijn kop. Ik ben hier geboren, dus dat vind ik ik ga op diezelfde squallen zitten, de regenboog op de Meerslootse. Die band ben je rek. Vind ik prachtig om hier te beginnen. En dat speelt zich al hier aan in Dokkum. Ik denk dat in juni Dokkum even het hart van Friesland is.